Boeren beboet na protest op de A28. Weer meer mensen bij de kerkdienst in Assen. En virtueel de zon bekijken in Dwingelo. De politie heeft 6 mensen bekeurd voor de snelwegblokkade van gisteravond. Boeren blokkeerden met trekkers het knooppunt op de A28 bij Hogeveen. En ook in de rest van het land gingen boeren de weg op. Ze protesteren tegen het veevoerbeleid van het kabinet. Nou, we staan op knooppunt Hogeveen. Weer met elkaar om toch weer eens duidelijk te maken aan Nederland. Aan onze burgemeester of onze landbouwminister. Dat ze toch eigenlijk langzamerhand toch eens een keer iets proberen moeten de boel op regel te krijgen. Duidelijkheid voor de boeren en niet dingen gaan bedenken met voerenbeleid en noem alles maar op. Nee. Om dan stikstof te winnen voor huizenbouw. Want dat is niet de manier van werken. Maar dit moet je vrijmaken. Meppel stopt er zo mee. In de week heb je andere mensen die je tot last bent of tot last af iets wil duidelijk maken. En op zaterdagavond zijn er ook weer andere mensen. Ja. En we zijn niet aan tijd gebonden of anders wat. We gaan met elkaar, willen we gewoon weer laten horen dat we er toch nog zijn en dat we er niet mee eens zijn met elkaar. Nou was het natuurlijk in het begin heel erg zo dat het volk allemaal met had. Ben je niet benauwd dat het op een gegeven moment allemaal, dat mensen denken van ja, nou is het wel mooi weg. Sommige mensen die zullen er echt helemaal flauw van wezen, dat klopt. Maar nu hadden we net ook mensen stonden achter ons met auto's en die kwamen bij ons. En we hadden collega boeren die gingen in discussie met die mensen. En als je dan een poosje met ze praat, dan omdraaien zou ik niet zeggen. Maar dan begrijpen ze toch wel wat het probleem is en waarvoor ze er staan. Dat blijven allemaal verrassings. Daar houden we wel met elkaar. We gaan niet iedereen alles uitleggen wat we gaan doen. We gaan gewoon morgen naar overmorgen, dan zien we vanzelf weer en dan gaan we weer op pad met elkaar. De City Life Church in Assen vult elke zondag de Zuiderkerk tot de nok toe met kerkgangers. Maar de afgelopen maanden waren de deuren gesloten door corona. Nu laten ze weer zo'n 75 gasten per dienst toe onder strenge voorwaarden. We kunnen geen handen geven, we kunnen geen omhelzingen doen. Dus vooral de afstand, dat is iets wat nu heel anders is. Normaal hebben we ook gewoon echt volle zalen. Ja, nu is een volle zaal is ineens met heel veel gaten om 1,5 meter ertussen. De erediensten met publiek werden vervangen door optredens voor een livestream. En dat de zaal nu weer enigszins gevuld is dan wel even wennen. Ja, als kerk, maar iedereen, denk ik, we hebben mensen om ons heen nodig. Als kerk is het heel belangrijk om elkaar te zien. Dus dat het vandaag mogelijk was om te oefenen met een groep, ja, daar werd ik heel blij van. En soms tegelijkertijd is dat wat hij doet bij ons. Ons even uit onze comfortzone halen. De City Life Church staat bekend om de sfeer, de muziek en het enthousiaste meedoen van de bezoekers. Maar mee zingen zit er voorlopig even niet in. Bezoekers zingen vaak mee, maar we hebben er nu bewust voor gekozen om dat nog niet te doen. Omdat er nog te weinig duidelijkheid is over of het meezingen wel of geen vergrote kans op verspreiding veroorzaakt. De kerk telt nu slechts 1/4 van de normale capaciteit. Toch is het voor de bezoekers een verademing dat ze weer naar binnen mogen. Je kunt elkaar live zien en zo, dat speelt bij mij wel mee. Ik had wel heel veel moeite om niet te zingen. Dat wel, maar goed, dat doe je dan een beetje minder binnensmond. Maar het was gewoon weer heerlijk om gewoon weer met elkaar te zijn. Ik heb het heel erg gemist. De tijd gaat zo snel, maar als je hier dan weer bent en dat je weer samen mocht zijn, ik vind het zo fijn. Ik geloof dat veiligheid heel belangrijk is, maar ik geloof dat samenkomen ook heel belangrijk is. En ik ben blij dat we een vorm hebben gevonden die veilig is en waarin we kunnen samenkomen. Zodat we het wel weer als kerk daarvan kunnen genieten. Het is druilerig, bewolkt en regenachtig. Nergens een zon te zien. Maar die kun je natuurlijk wel via de grote telescoop zien. Het leuke van radiogolven is dat ze door de wolken heen gaan. Dus wij kunnen nu dus door de wolken heen kijken. We wilden laten zien dat deze telescoop niet meer als wetenschappelijk instrument gebruikt wordt, maar door hobbyisten. En dat willen we ook voor het gewone publiek. Alleen we kunnen vanwege de COVID-pandemie dit jaar niet open zijn. En daarom vinden we het ontzettend leuk om ze nu en dan het publiek een kijkje in de telescoop te laten nemen. Showtime, go live. Gaan we veel plezier. Camras zendt vandaag 2 livestreams uit voor de landelijke zonnekijkdag. Goedemiddag allemaal, welkom in de radiotelescoop Dwingelo. Zo'n 700 mensen bekeken de beelden en dat was meer dan gehoopt. Ze zagen de radiogolven die van de zon afkwamen. Die golven betekenen dat de zon dus meer is dan een ster die zichtbaar licht uitzendt. Hij zendt ook warmtestraling uit, infrarood. En als je nog verder gaat, radiogolven. En dit signaal is vergelijkbaar met wat er uit de radio komt.
Alleen wij maken er geen muziek van of geen geluid van, maar wij zetten het als signaal op een computerscherm. Door onder andere de radiogolven van de zon te laten zien, kun je inzichtelijk maken hoe de zon is opgebouwd. Maar je kunt zeggen bijvoorbeeld hoe sterk het magneetveld is. Maar je kunt ook begrijpen dat bepaalde type zonneuitbarstingen zoveel energie geven dat ze schadelijk zijn voor allerlei instrumenten op aarde. Je kent het voorval van dat hele elektriciteitsnetwerken en steden stroomloos waren vanwege een zonnestorm. Voor nu hartelijk bedankt voor het kijken. Ben je tevreden over vandaag? Ik ben hartstikke tevreden, ja. Wij hebben echt een goed gevoel erbij en we zullen de reacties nog eens even bekijken en de meest prangende vragen op ons blog beantwoorden. Het slechtste fietspad in Drenthe, geparkeerde auto's die de doorgang blokkeren en weinig veilige oversteekpunten. De hoofdweg in Eelde moet veranderen. Wij hebben het idee dat wij niet gehoord worden en ook niet, er wordt ook niet gereageerd op brieven. Ik begrijp het wel, als er van iedere bewoner een brief komt met vragen, dan is het lastig om op te reageren. En we horen weinig. De gemeente Midden-Drenthe wil dat de geluidswal in Spier wordt afgebroken en daar wordt vaart achter gezet. Eindelijk. Ja. We hebben er tijden eigenlijk aangegeven dat er sprake is van een onveilige situatie. En met de bestuurlijke verandering is men nu heel snel hier eigenlijk mee bezig om dit een oplossing te vinden. Dus fijn. Ze hebben er door de coronacrisis even op moeten wachten, maar sinds woensdag mogen sportscholen en sauna's weer open. Ik heb het heel erg gemist voor mij, ja. Het was ik had structuur in mijn leven. Hè? Ik bedoel, ik had vaste tijdstippen waarop ik naar de sportschool ging. En dat viel plotseling weg. En geen strafeis donderdag in de zaak van de Utrechter. Die wordt verdacht van doodslag op zijn zoontje. Het 3-jarige jongetje belandde afgelopen december bij Ubbena in het koude water. En zijn vader was daarbij. 2 weken later overleed het jongetje. De rechters willen meer informatie over de geestelijke gesteldheid van de vader. En voor basisscholen in Drenthe was het vrijdag echt de laatste schooldag. Op de GA de Ridderschool in Bijlen werd het begin van de vakantie uitbundig gevierd. Wat zijn jullie vandaag aan het doen? Met de waterpistolen spelen. Want jullie hebben bijna... vakantie! En wat ga je in de vakantie doen? Met de camper op vakantie. Een nieuwe. Waar naartoe? Frankrijk. En dan nog het weer. Vanavond blijft het wat motregenen. Dit gaat tijdens de nacht door. Morgen is het qua wind wat rustiger. Wel is er veel bewolking en zal het af en toe wat motregenen. Dinsdag beginnen we droog met wat zon, maar geleidelijk neemt de bewolking weer toe en ontstaan er buien. Woensdag begint met zon, afgewisseld door een bui, maar geleidelijk wordt het droog. Donderdag is het allemaal wat rustiger, een matige zuidwestenwind, geregeld zon en in de loop van de dag toenemende bewolking die uiteindelijk nog een beetje regen brengt. En dit was Drenthe Nu voor vandaag. Bedankt voor het kijken, fijne avond, mooi!